Harriette Vreedzaam Juruya. 6 maart 1948, Kumbasi Para. Voorvechter, vrouwenrechten en grondenrechten inheemsen. Harriette Theresia Juruya kreeg bij haar geboorte de spirituele roepnaam Tone, watergeest. Pas in 1974 werden de Caraïben van het dorp Kumbasi geregistreerd en kreeg ze de familienaam Juruya. Door haar huwelijk in 1982 met Werner Vreedzaam, Surinames vertegenwoordiger bij de Verenigde Naties, kwam zij vanaf 1987 in contact met inheemsen uit andere landen die zich inzetten voor vrouwenrechten. Bij Harriette's terugkeer in 1989 was Kumbasi door de Binnenlandse Oorlog verwoest. Ze richtte de stichting Sanomaro Issa op, de eerste inheemse vrouwenorganisatie die opkwam voor de oorlogsslachtoffers. Met internationale organisaties kwam in 1990 een project voor bestrijding van baarmoederhalskanker op gang. Samen met de Mensenrechtencommissie van de Verenigde Naties werden workshops over vrouwenrechten en grondenrechten georganiseerd. Vreedzaam nam het succesvolle initiatief voor een petitie om de illegale houtkap rondom Kumbasi te stoppen. Sanomaro Issa, met Vreedzaam als voorzitter, heeft zich ontwikkeld tot een overkoepelende organisatie die zich met de Vereniging van Inheemse Dorpshoofden in Suriname, VIDS, inzet voor het Inheems Vrouwennetwerk. Sinds 2011 is zij dorpsbestuurslid van Kumbasi. Deze is mijn vader, dus dit is het echtpaar. Mijn grootouders. Hij is traditionele leider geweest. Zijn kinderen. Hij is traditionele leider geweest. Mijn vader. En ook zijn broertje. Traditionele leider geweest. En uit deze 3 kinderen zijn de huidige traditionele leiders. Vreedzaam ontving in 2022 een award van de VIDS. Hier zijn wij eeuwen na eeuwen opgegroeid en ons leven hieruit gehaald. Zoveel generatie voorouders. Dat moest je toch eerder doen. Odo, if you look so sandena kriki say, you know sa drink watra. Wie steeds op de wind let, zal niet zaaien.